welkom bij deze nieuwe video. Wat vinden we van deze oorbellen? Deze oorbellen zijn zo extra. Ik heb ze gewoon random besteld bij volgens mij AliExpress. Maar ze zijn zo leuk en zo extra. I love it. Ik dacht ik ga vandaag voor een glam look. Maar in ieder geval, het gaat vandaag niet over mijn oorbellen. Want ik ga vandaag de Look Fantastic adventkalender unboxen. Ik heb er lang op moeten wachten. Ik heb me echt iets van 2 weken geleden of zo besteld. Ik had daar 2 adventkalenders besteld. En ze kwamen allebei apart binnen. En deze van hun zelf heeft er eventjes over gedaan. Want hij was vertraagd. Maar godzijdank is hij nu binnen. Ik heb hem gewoon dus gewoon besteld. Ik heb het niet ontvangen in PR. Helaas, had mij iets van 100 euro bespaard. Maar in ieder geval, ik dacht ja, jullie hebben hierom gevraagd. Dus ik ga hem bestellen. Ik vraag jullie altijd welke kalenders jullie willen zien. En deze kalender was een van de meest aangevraagde. Dus laat me ook weer weten welke kalenders je nog meer zou willen zien. En als je het nog niet weet, ik heb ook al een heleboel andere kalenders unboxed die al op mijn kanaal staan. Mocht je daar interesse in hebben, bekijk die video's na deze video dan ook nog even. En ook om het makkelijker te maken voor jullie, heb ik ook een hele afspeellijst gemaakt met de adventkalenders. En ze staan er gewoon zo allemaal achter elkaar, allemaal te vinden op mijn YouTube kanaal. Dus in ieder geval, vandaag dus de Look Fantastic kalender. En ik moet stiekem bekennen dat dit een van de kalenders is waar ik echt het meest benieuwd naar ben, omdat ik hoge verwachtingen heb. Ik verwacht echt superleuke producten erin, zowel make-up als skincare, als misschien ook accessoires ofzo. Ik heb geen idee wat erin zit. Ik heb expres niet gekeken zoals altijd. Dus ja, ik kan niet wachten om te beginnen, dus laten we dat dan ook gewoon doen. Vind je het nu wel leuk? Vergeet niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze video. Ik zal eerst eventjes zoals altijd vertellen wat ik op mijn lippen heb. Deze rode matte liquid lipstick is volgens mij hier niet te koop, want hij is van Il Makiage. Il Makiage zou naar ons land komen. Die had er nu al moeten zijn, maar om de een of andere reden die ik dus niet weet, is er nog niet. Dus ze hadden mij dit gestuurd in PR om te promoten als het hier was, maar het is er nog niet. Dus ja, ik heb hem in de kleur 404 Matte Guilty. Prachtige mat rode kleur. I love it. Nou jongens, dit is hem dan. Kijk hoe groot. Heel mooi zwart met goud en rood en een strikje zo. Hele mooie kalender. Ook heel erg zwaar. Dus ik verwacht grote full-size producten erin. Hij kost wel wat. Dus we gaan hem ook weer vandaag streng beoordelen. Want het moet wel voor je geld waard zijn. En wat ook heel leuk is. Dat hebben jullie ook gezien in mijn laatste pakketjes unboxing video. Is dat er ook zo'n handig boekje bij zit. Echt een kwalitatief goed boekje. En hier staat allemaal informatie over alle producten. En dat vind ik echt geweldig. Dan hoef je niet helemaal te gaan gokken wat iets is of waarvoor je het moet gebruiken of het helemaal online moet gaan zoeken. Dus dit vind ik heel fijn dat ze dit erbij hebben gedaan. Oké, nou laten we gewoon beginnen. Volgens mij heeft het gewoon 24 vakjes als het goed is. Dus je kunt gewoon elke dag in december een vakje openmaken van 1 tot 24 december tot aan kerst. En dan heb je elke dag een cadeautje voor jezelf. Of je bent als ik en je maakt de kalender gewoon in 1 keer open. Nou, laten we gewoon de strik openmaken. Ik heb hem nog geen 1 keer opengemaakt, dus ik heb geen idee. Ik moet opletten dat niet alles eruit valt. Maar dit is hem dan. Allemaal van die boxjes die je er gewoon zo makkelijk uit kunt halen vind ik altijd heel fijn. Want dat verpest dan mijn manicure niet. Dus dit zijn alle boxjes. En volgens mij inderdaad 24. Ja, waar is 24? Ja, 24 boxjes. Ik ben zo benieuwd. Oké, let's do this. Normaal maak ik het open terwijl ik het vasthoud. Maar 1, deze kalender is te zwaar. En 2, het zijn boxjes. Dus ik kan ze er gewoon zo uithalen. Oké, jongens, echt I can't wait. Ik heb zo geen idee wat erin zit. En box 1 is gelijk een van de grootste boxjes. Wat hebben we hier? Van Ritual Fragrance Sticks. Parfum sticks voor in je slaapkamer, in je woonkamer, waar je ook zou willen. Deze doe ik altijd in mijn slaapkamer. En op dit moment heb ik er geen, want de laatste is een aantal weken geleden opgegaan. En ik heb nog geen andere gehaald, dus hier ben ik blij mee. Ik ga hem gewoon even gelijk installeren, of hoe je het ook zegt. Even kijken in het boekje of het er ook echt op volgorde staat. Ik hoop het wel, want ik wil echt niet zien wat er allemaal in zit. Ik wil echt worden verrast. Oh, kijk. Dit is het team van alle mensen die deze kalender hebben gecreëerd. Wat leuk gedaan. Oh, vooral vrouwen. Dan moet het leuk zijn. Ja, ik denk dat het op volgorde staat. Ja, day one. Dus er staat letterlijk hier zo bij een foto van wat het is. En dan met een uitlegje erbij. En ook de waarde. Helaas staat de waarde wel in pond. 16 pond. Dus ja, was wel handig geweest als ze hadden gezet in euro's. Het heeft een aroma van almond oil en Indian rose. Oké, ik ga hem gewoon gelijk openmaken en kijken. Oeh, moet ik dit eraf halen of zo? Ik heb geen idee. Volgens mij wel. Oh my god. Oké, dat moet je dus niet doen. Ik heb helemaal over mezelf geknoeid. Oké, dat was geen slimme zet. Ook op mijn kin, daar gaat mijn make-up. Oké, doe mij vooral niet na. Nou, ik ruik nou in ieder geval wel heerlijk. Heel slim, Sarah. Heel slim. Zo, en dan gewoon zo dit erin. En that's it. Dit is hem dan. Oh, hij ruikt echt heerlijk. I love it. Hier ben ik blij mee. Nou, het begint al goed. We gaan verder met nummer 2. Die is ietsje kleiner. Deze.
Oeh, een mini size van iets. Dit is voor mij een onbekend merk en een onbekend product. Ik ga even gewoon het boekje erbij halen, want hier is dan dag 2. Van Drunk Elephant. Oh, dit is van Drunk Elephant. Jongens, ik hoor zo vaak mensen raven over de skincare van Drunk Elephant. Dat het echt het beste is, et cetera. Ik heb nog nooit een product van hun gehad. Dit is gewoon een gezichtscreme wat je gezicht weer laat stralen. Drunk Elephant is een relatief duur merk, dus ik snap wel dat het dus een mini size iets is. Ik hoop alleen dat er niet te veel mini size gaat zijn. We gaan verder met nummer 3. Die is ietsje groter. Ook handig dat het gewoon open is en je het niet nog helemaal zo hoeft open te maken. Dit is wat erin zit. Misschien een mascara of zo. Van Iconic London, een mascara. Ik wist het. Ik ga gewoon de hele tijd het boekje erbij halen voor meer informatie. Ja, kijk. Dit is echt leuk, jongens. Ik vind de kalender nu al leuk. Terwijl ik ben pas bij dag 3. Een full-size mascara waarde £20. Hier ben ik heel blij mee. Ik ga ook een aantal producten in video's gebruiken. Dus abonneer vooral op mijn kanaal om geen video te missen. We gaan verder met nummer 4. Die is een beetje licht. Wat hebben we hier? Van Demi Mini Natural Wax. Een natural wax? Geen idee. Too cute to burn. Is dit een kaars? Shut up. Volgens mij is dit een kaars. Kijk even dit. Is dit schattig of is dit schattig een vrouwenlichaam? Het lijkt op mijn figuur. Even het boekje erbij halen. Demi Candle. En het is een mini. Waarde is £8. Almost too cute to burn. Maar echt. En het heeft een cacao-achtige aroma. Ja, dat klopt echt. Het ruikt een beetje naar cacao. Is niet echt mijn fave geur qua dit, maar het is oké. Okay. Het ruikt wel lekker. Deze zijn allemaal met de hand gemaakt, dus elk lichaam is ook een beetje anders. Dus dat is echt heel leuk. Ik vind het echt heel leuk. Oh my gosh, deze is weer omgevallen. Ik weet niet, het wil niet goed gaan vandaag. Nou is het weer omgevallen op mijn bureau. Ik denk dat het beter is als ik deze even aan de kant zet. Nou, dat was ook echt heel leuk. Nummer 5 is echt heel groot. Wel heel licht. Warming Eye Mask. Een oogmasker die dus warm wordt. Van Beauty Pro Warming Eye Mask. Waarde is £3. Tot nu toe is het wel allemaal weinig qua waarde. Behalve deze. Deze was wel iets meer. Maar de rest is allemaal een beetje laag qua prijs. Dus ik hoop nog wel dat we wat meer dure producten erbij krijgen. Oh. Maar wel altijd heel leuk om te hebben, zo'n oogmasker. Deze ga ik wel gebruiken. Relaxing Self-Warming Eye Mask. Nummer 6. Dat is deze. Kijk wat hierin zit. Van Paradox Repair Hair Mask. Dit is dus een haarmasker. Deze. En deze waarde is £10.50. Cruelty free vegan en 99% een naturel product. Nou, dat is top. En je krijgt hierdoor een glossy haar. Dus dat je haar heel mooi zacht wordt en gaat glanzen. Volgens mij is dit ook gewoon een full size. Dus dat is fijn. We gaan verder met mijn geluksgetal. Nummer 7. Dat is deze. Benieuwd wat hier weer in zit. Iets kleins. Ik denk een spiegel. Is het een spiegel of zo? Van By Terry. Volgens mij is dat een make-up merk. Dus zou dit dan ook make-up zijn? Ik denk een mattiverende poeder. Even kijken in het boekje. Oh, dit boekje is zo handig. Dit is hem. Ja, pressed powder. $18. Dus gewoon een poeder die je gezicht gewoon mat maakt. Ook heel handig zo klein voor in je tas om het gewoon mee te nemen. Vooral mensen met een vettig huid kun je gewoon zo snel dit erbij halen. Je hebt ook deze handige spons dingetje erbij. Doe je gewoon zo erop. Dep, dep, dep. En je bent klaar. Dus dit is op zich wel echt een handig product. Ook vooral dat hij zo klein is. Is best wel fijn voor in je tas. We gaan verder met nummer 8. Dat is deze. Oeh, twee dingetjes. Twee producten van Makeup Revolution. Een lip gloss en een lipstick. Deze glossjes zijn echt geweldig. Deze gloss bombs. Ik heb er echt 5 of zo. Kijk, hier zie ik er toevallig al eentje. Ik vind deze echt heel fijn. Gewoon in een clear kleur. Dus ideaal voor iedereen. Dan is het gewoon een match voor iedereen. En de lipstick in de kleur Ruby. Dat is dus deze kleur hier. Ook leuk dat we er 2 krijgen in 1 dag. Waarde is $10. Oké, ook een hele mooie kleur voor met kerst. Hier ben ik blij mee. We gaan verder met dag 9. Ik vind het tot nu toe echt nog steeds een leuke kalender. Wat is dit? Ik heb geen idee wat dit is. Dit is voor mij ook weer een onbekend merk. Repair Cream. Oké, dus als je huid een beetje opspeelt, is dit een crème die het dan weer kan kalmeren. Volgens mij, als ik het goed begrijp. Ik ga wel weer natuurlijk even het boekje erbij halen. Waarde is £6. Ja, het hydrateert de droge en geïrriteerde huid. En het is voor je gezicht of je lichaam. Gewoon aanbrengen waar jij ja, een beetje een droge huid hebt of whatever. En dan kan dit helpen om je huid te kalmeren. Nou, dat is top. Nummer 10. Dat is deze. Brightening Mask. Dus een verhelderend gezichtsmasker van Rodial. Waarde is £34. Dus deze
kost godzijdank al iets meer. En ja, gewoon de naam is wat het al zegt. Gewoon een gezichtsmasker met vitamine C erin. En het geeft, zoals hier staat, de Ultimate Glow. Dus echt een stralend gezicht. En daar staat vitamine C inderdaad bekend om. Ideaal voor op je skincare dagjes. Jongens, ik vind dit boekje zo handig. Ik vind dat elke kalender dit moet hebben. Oeh, nummer 11 is echt rete zwaar. Benieuwd wat hierin zit. Iets van een grote pot. Oh, hij wil er niet eens uit, joh, gek. Oké, deze pot is echt huge. Dit is een scrub. Cleansing Purifying Scrub. Deze is van Christophe Robin. Ken ik niet. En de waarde is 42 pond. Dus deze kost ook wat. En we hebben waarschijnlijk ook echt de full size. Want hij is echt heel groot. Even kijken. Het is een scrub voor op je hoofd. In je haren. En er zit zeezout in. Ja, dit is een scrub voor op je hoofd. En dit gaat ervoor zorgen dat je haar ook wat sneller gaat groeien. Ik geef mezelf altijd hoofdmassages. Gewoon met mijn vingers. Met verder geen product. Dus dit kan ik dan extra erbij gebruiken. Want dit helpt echt met de doorbloeding. Zo in je hoofd, zeg maar. En dan gaat je haar lekker snel groeien. Dus deze ga ik zeker gebruiken. I love it. Echt een apart uniek product die je niet heel vaak ziet. Normaal is het een gezichtsscrub of een lichaamscrub. Maar zo'n scalpscrub zie je niet heel vaak. Daar ben ik wel blij mee. Nummer 12 is een stuk kleiner en lichter. Een klein potje van Elemis Cleansing Balm. Dus om je gezicht te reinigen. De waarde is 9,50 pond. Ik hou altijd van een cleansing balm. Dat vind ik persoonlijk de fijnste producten om je make-up eraf te halen. Nummer 13. Deze is best wel licht. Oeh, wat is dit? Van Avon Hyaluron Rose Sugar Lip Scrub. Dit is een lip scrub, dus om je lippen gewoon te scrubben. En hij kost 58 pond. Wat? Kost deze 58 pond? Doe normaal. 10 milliliter. Is deze 10 milliliter? Ja, dit kost 58 pond. Shut up, waarom? Er staat Get the Smoothest Lips met heel veel O's. Oké, je kunt me niet zeggen dat dit 58 pond waard is. Gaat dit mijn lippen echt gewoon... Ga ik hiervan voller lippen krijgen? Ga ik nieuwe lippen krijgen? Want gaat dit doen dat het 58 pond waard is? Ik ga deze zeker proberen, want ik ben heel benieuwd. Dus dat zou betekenen dat qua waarde van deze hele kalender dit al bekend de helft is. Normaal vergeet ik ook heel de tijd waar ik ben. Maar nou, door dit boekje kan ik het niet vergeten. Want er staat hier letterlijk de dag, dus echt ideaal. Ik weet niet hoe vaak ik nog enthousiast nou ga zijn over dit domme boekje. Hier is nummer 14. Kijken wat dit is. Van Sasha Juan. Hair Repair Mask. Een haarmasker. Waarde is 6 pond. Dit is voor zwak en beschadigd haar. Dit gaat dan je haar weer zo vernieuwen en verzorgen. En er staat ook ideaal voor als je veel haarspray hebt gebruikt. Of heel veel haarproducten, gel, etc. Wat ik dus vaak doe. Zoals je nou ook ziet. Er zit nu echt een halve pot gel in mijn haar en haarspray. Dus ideaal deze. Wel heel veel skincare. Ik wil... toch nog wel iets meer make-up. Oké, hier is dan nummer 15. Ik zeg net, ik wil make-up. En hier hebben we make-up. Een brow gel. Ik moet wel zeggen, at this point heb ik like 6 brow gels die ik echt niet gebruik. Dus ik hoef er persoonlijk niet meer eentje. Maar voor de mensen die er niet al overdreven veel hebben als ik, is dit wel echt ideaal. Je gaat er zo in met deze kwast. Je maakt hem wel eerst nat. En dan blijven je haartjes zo mooi omhoog staan. Ook fijn dat je er een kwastje bij krijgt. De waarde van deze brow gel is $15 van het merk. West Barn Co. Deze spoelie ga ik echt houden, want ik moest er weer eentje hebben. Alles wat ik by the way niet hou, gaat naar iemand anders. Oké, dan hebben we hier nummer 16, heel erg licht. Een potloodje. Eye pencil van Inika Organic. Inika Organic is echt het beste biologische merk. Dus hier ben ik heel blij mee. En ze zijn ook wel echt duur. Ja, zie je, 19 pond voor één potloodje. Het heeft een beetje de prijzen van MAC. Ik heb ook van hun een bronzer. Die hebben jullie ook in een van mijn video's gezien. Deze bronzer is ook echt amazing. Deze heb ik nog gisteren gebruikt. En dit is dus allemaal biologische make-up. Dus geen toxic, geen gif erin. Dus echt ideaal. En bio make-up is vaak niet zo goed. Maar Inika is echt best wel goed. Dus hier ben ik wel blij mee. Black eye pencil. Ik gebruik vaak een zwart oogpotloodje vandaag ook. Dus ik ben benieuwd of hij ook echt goed gaat zijn. Oeh, hij is wel echt zwart. Hij is een beetje grijs-zwartig. Hier ben ik echt heel blij mee. I love it. Dan hebben we hier nummer 17. Kijken wat hierin zit. Plump and Glow Hydrating Facial Mist. Dus iets van een gezichtsspray. Van het merk Emma Hardy. Waarde is 14 pond. Ja, een Plump and Glow Hydrating Mist. Dit gaat dan je gezicht plumpen, je huid. En een mooie glow achterlaten. Je moet hem na je make-up aanbrengen. Zal ik hem gewoon gelijk gebruiken? Zien wat er gebeurt. Hele fijne mist. I like it. Het ruikt ook echt heerlijk. Heb ik nu een glow op mijn gezicht? Volgens mij wel. Ik zie echt een glow. Zien jullie ook wat ik zie? Of ben ik gewoon nou aan het spacen?
Hier is dan een nummer 18. Conditioner van Philip Kingsley of zoiets. Waarde is £4.60. Best selling iets. Oké, dit is dus een best seller. We gaan verder met nummer 19. Oh jongens, we zijn bijna klaar. Helaas, ik vind het zo leuk. Oeh, oogschaduw. Een oogschaduwpalet. Dit kleine ding is een full-size oogschaduwpalet. Ik ga stuk van Luvia Cosmetics. Dit merk ken ik ook weer niet. Dit is dan hoe die eruit ziet met twee kleurtjes. Waarde is £14.30. Ja, het zou handig zijn als die open gaat. Jongens, ik denk dat ik hem kapot ga maken, want ik krijg hem echt niet open. Want ik heb het gevoel dat dit de verpakking is die er gewoon af kan. Dus dat er niet per se uitmaakt. Ja, kijk, dit is gewoon echt het paletje. Met de twee schattigste kleuren ever. Ik ga stuk. Eén matte kleur en één glanzende kleur. Echt ideaal, want deze matte kleur kan dan gewoon zo in je crease. En deze glanzende kleur zo op je ooglid. Dus ik vind het wel echt heel cute en handig voor in je tas, voor op reis of whatever. Ik besef me net, er zijn 25 vakjes. Kijk, deze hier in het goud is nummer 25. Ik ben benieuwd. Ik ga nu verder met nummer 20. Urban Defense Serum van Zellens of zoiets. Dus een gezicht serum. T-shirt. Deze ziet er mooi uit. Oh, met zo'n pump. Even kijken. De waarde is £41. Dat is weer een duur product. De trending skincare brand. Oké, deze is dus kennelijk trending, maar ik heb geen idee. Wel een hele chique glazen verpakking. Oké, dit moet je gezicht beschermen voor allemaal stress en pollution. Ik denk dat pollution gewoon vervuiling is. Er zitten 5 verschillende soorten thee in. Including green tea, matcha green tea, white tea, black tea, kombucha tea en fermented black tea. Nou, een heleboel thee. Nou, dit lijkt me oprecht een goed product. Nummer 21. Hier zit iets lichts in. Oeh, zo'n gua sha. Volgens mij is dit zo'n steen om je gezicht te de-stressen. Ja, ik wist het. Jongens, ik krijg elke keer zo'n steen. Wie gebruikt het? Ik gebruik het echt nooit. Ik heb het wel even geprobeerd, maar ik hou het gewoon niet vol. Waar is £30? £30 gewoon voor zo'n steen. Oké, je hebt ze ook voor een stuk goedkoper. Nou, het plumpt je huid en het geeft een glow. Ja, ik gebruik dit gewoon niet, want ik ben gewoon te lui. Wat ik wel jammer vind aan deze kalender is dat de meeste dure producten niet echt producten zijn waar ik heel enthousiast van word. Dus dat vind ik wel jammer. De producten waar ik het meest enthousiast over ben, zijn de meest cheap-ass producten. We gaan verder met nummer 22. Oeh, weer zo leuk verpakt in dit rode papier. Een body scrub van voor mij weer een onbekend merk van First Aid Beauty. Die is voor mij niet onbekend. Ik heb daar wel eens van gehoord in vlogs van andere mensen, maar ik heb het nog nooit geprobeerd. £6, dus niet al te duur. En het is gewoon een... ja, een body scrub. Die maakt je huid weer smooth. We gaan verder met nummer 23. Een zware potje van Espa Pro Moisturizer. Dus ik denk gewoon een crème voor je gezicht. De waarde is £50. Het is ook echt een grote pot. £50 en het is goed voor een droge huid vooral. Ja, het is gewoon letterlijk een ultieme shot van moisturizer. Het zorgt voor hydratatie, minder rimpels, meer glow, etc. Oké, altijd handig om te hebben zo'n moisturizer. Oeh, de laatste twee. Ik ben wel stiekem enthousiast dat we 25 hebben in plaats van 24. En hier is dan 24. Van The Ordinary. Dit is een bekend merk, denk ik, voor ons allemaal. Dit is het potje. Even kijken in het boekje wat dit doet. De waarde is £7. Ook dit geeft je huid weer een glow. We hebben heel veel glowy producten. Dus als je al deze producten van de box gaat gebruiken, dan ben je aan het einde van de maand super glowy. Het maakt je huid vooral egaal. Dat is hier wat ik vooral zie. En dan last but not least. Ik heb echt hoge verwachtingen van dag 25. Vooral omdat hij ook helemaal zo goud is en zo er anders uitziet dan de andere box. Want alle andere boxen zijn allemaal zwart en deze is goud. Dus ik ben benieuwd. Oké. Iets van een tool, een apparaat. Ik ga gewoon gelijk even het boekje erbij halen. Ik ga niet eens proberen om te bedenken wat het is. Waarde is £59. Het is zo'n cleansing apparaat van PMD volgens mij. Oké, dit vind ik wel leuk. Ik hou altijd wel van een goede tool om mij te helpen. Het is een cleansing device. Dus inderdaad om je gezicht te reinigen. En met de hoeveelheid make-up die ik altijd opdoe, is dat heel fijn om te hebben. Het breekt vuil en olie af in je gezicht met 7000 vibraties per minuut. Oké, en het lift de huid en het maakt ook strak. Deze ga ik zeker gebruiken. Echt zeker. Oh my gosh, hier ben ik heel blij mee. Ik ben zeker niet teleurgesteld. I love it. Echt een goed product. En dat was het, jongens. De hele box is helemaal leeg, dus hij kan dicht. Oké, iemand had me gevraagd of ik voortaan naar elke kalender alle producten wil laten zien. Dus bij deze, dit zijn alle producten.
die we hebben ontvangen in deze kalender. Echt wel een goede kalender, jongens. Nou, dit was dan de 2022 Look Fantastic Advent kalender. Wat vonden we ervan? Ik ben zo benieuwd naar jullie mening. Wat ik wel zeker weet is, ik heb alle bedragen gezien van alle producten. En je krijgt zeker waar voor je geld. Je betaalt een stuk minder voor deze kalender dan als je al deze producten individueel had gehaald. Dus dat is wel echt goed. Ben ik blij met de producten? Wat vind ik ervan? Ik vind het echt een best wel goede kalender. Echt een mix van alles. Skincare, make-up, tools, een kaars, een geurding, echt van alles. Dus ik vond het echt een leuke kalender en ik ben er echt best wel enthousiast over. Ik heb echt niet het gevoel dat ik echt mijn geld heb verspild en het echt helemaal niks is. Echt producten die ik gewoon zou gebruiken. En ja, ik ben er gewoon heel, heel erg blij mee. Dus ik ben ook heel benieuwd naar jullie mening. Let me know beneden in de reacties en laat me ook weten welke kalenders je nog meer zou willen zien. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken en mijn gezicht hierom te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!